Kerki. Dat doet het samen hoofdstuk 85 vers 11. Sari hati na waarheid en miti makandra. Gerechtigheid na vrede den bosi makandra. Dus we shitak a waarheid en ook kibrika na mongo moro. Ek je vrouw bego van de evangelie Kerki. Nyoma nengre fu mongo, de plaka mananga ingi. Stoppen me ka go in de Kerki dati. Wat in saptaki. De je vrouw ego in de Kerki, de so de Kerki. Bezoeken naar de tongetal. Maar de is in de Bijbel zijn het tongetal. Dat je tak naar gewoon, je tak je in watra taal. Bijvoorbeeld Spaans, Nederlands, Engels. Dat naar tongetal. En aan Rome zullen we leren in de zonde kerkie. Je poko naar de wetten nu. Want hoe kon je van leer de mongo man, dan de mongo uma wetten. Want zonder wetten, met tak mongo pide de mongo kotaso.